Heb je mijn goal gezien net? 3-2, ongelooflijk. Jeffrey geeft hem voor vanaf rechts en ik kop hem zo achter de doelman. Heel vreemd, want ik score helemaal nooit met mijn hoofd normaal. Of die goal van Jordi. Eerst op de lat en toen via de verdediger in. Wat een wedstrijd, hè? Ik denk, als we zo doorgaan, nou dan worden we denk ik sowieso kampioen. Hey Mart. Hey Rory. Hey. Gefeliciteerd schatje. Ga je wel even opschieten, want ik wil eigenlijk wel naar huis. Ja. Je kijkt nu naar het laatste taboe. Homo's kunnen overal zichzelf zijn. Behalve op en rond de voetbalvelden. Het is de hoogste tijd dat de voetbalwereld homo's accepteert. Wat ga jij eraan doen?